daar brandt een lampje. Ja? Ja. En de zon gaat schijnen. Nou. Kijk nou. Wasstraat nummer 34. En papieren aantekeningen. En er zit iemand achter ons. Wat is dat nou? Hè? Wie zit daar? Ik heb ook papieren aantekeningen. Oh jee. Ja, heel Hallo. Veel. Wie ben jij? Astrid. Hoe kom je in onze auto? Ja, ik zag dat, ik sprong erin. Nee, ik ben Astrid, Peet en ik ken elkaar al heel lang. Hmm. En ik ben fan van de Wasstraat. En kijk nou. Blij dat ik mee mag een keer. Leuk. En ik heb heel veel onderwerpen te bespreken. Oh jee. Genomen. Oh god. Moeilijke kwesties. Maar vertel, wat doe je? Wat doe je? Ik doe van alles. Ik werk als stratege en creatief bij een reclamebureau. Mm-hmm. En daarnaast maak ik heel veel apps voor kinderen en families. Oh. Onder andere voor het Klokhuis, maar ook voor andere klanten eigen projecten. Oh. Dus ik doe eigenlijk superveel. En al die dingen die gaan over waardecreatie. Dat is wel een soort van lijn. Hmm, veel van gehoord. Ja, veel van gehoord. Oké. Okay. Het lukt niet altijd. En wat is waardecreatie? Gewoon geld verdienen? Of nee, wil je er wat nee mee? Voor gebruikers. En dat is natuurlijk als je in de reclame werkt, is dat natuurlijk de allerleukste vraag. Van hoe zit dat dan? Ja. En het viel me ook weer op. Deze week zijn alle jury's bij elkaar voor de grote reclameprijzen. Dat is altijd deze week. En dan vorige week was dat. En deze week gaan dan alle bureaus toasten op hun nominaties. En volgende week zijn al die feestjes. Ah, ja. En ik zat bij de jury voor de Spin Awards. En daar is de Kees Ingeniet Sweetie. Die kennen jullie denk ik wel. Nee. Het 3D gemodelde meisje. Oké. Okay. Wat als een lokmeisje webcam, ja, erotische webcam ontmoetingen online met mannen heeft gehad. En Sweetie is gemaakt door een reclamebureau, Bro Lems. Met als doel om mannen die dus op die manier naar kinderen opbellen om daar seks voor de webcam te krijgen, te ontmaskeren. Oh, en dat is, okay. Die case is ingeslagen als een bom. Ze hebben het maandenlang geheim gehouden. Ze hebben een lijst met bewijsmateriaal, verdachten en bewijsmateriaal overgedragen aan Interpol. Er worden nu ook mensen vervolgd doordat zij dat hebben gedaan. En, nou, en dan zit je in al die juries en dan heb je natuurlijk alle cases, weet je, alle grote bureaus hebben voor de grote klanten gewerkt. En dan is daar ineens Sweetie. Ha. En dan komt heel erg die discussie los van al die creatieve energie die er is, al het geld wat er is. Wat kun je er eigenlijk nog meer mee dan, vliegmaatschappijen promoten of grote retailers promoten? Ja, of aandeelhouders rijker maken. Precies. Ja. Nou, holy crap, Astrid. Ja, dus dat was een ontzettend leuke discussie en ook heel actueel. Want ik moest denken aan, ik zat ooit een keer eerder bij Spin Awards, was ik ook genomineerd. En dan moet je, als je bent genomineerd, moet je pitchen aan de jury. Ja. En ik ging toen een game pitchen die ik had gemaakt voor jongeren over seks. Nou, superleuk. En in diezelfde pitch, bij dezelfde lijst nominaties, zat ook Ax. En Ax die hadden een project gedaan waarbij ze hele mooie meiden in huis hadden gezet met allemaal webcams erop. En dan kon je dan als kijker naar kijken en dingen aan vragen. Oké, okay. Not creepy at all. Creepy at all. Nou, hij ging presenteren. Na dat presenteren, duurt dan 5 minuten. Hè. Dan ben je nog helemaal vol adrenaline. Zit je daarna een soort backstage te wachten op dingen. En toen zei hij tegen mij voor de grap, de jongen van Ax, wat wij veroorzaken moet jij oplossen met je seksgame. Ja, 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 ja. En toen dacht ik, wow, dat is echt zo'n goede quote. Want dat is precies waar het zit. Ja, ja, ja. En maar ook wat erg dat hij dat gewoon zegt. Ja, heftig, wij veroorzaken problemen. Ja, maar hij zat in een wij flow. Zorgen hij was voor een slecht wereldbeeld. Die zorgen ervoor dat mensen een verknipt wereldbeeld hebben. Wauw. Maar wat is dat? Ja, maar hij zat op een soort high. En dat is ook wel fascinerend. Hij was die case overal aan het presenteren. Het was super groot. Het was super opvallend wat ze daar hadden gedaan. Ja. Dus die case was overal genomineerd. Dus dan zit je in een soort flow dat je 20 keer die case presenteert. Ja. En dan kom je in een soort eigen wereld terecht waarbij je die grote vragen niet meer stelt. Waarbij je dan dus zo'n per ongeluk zo'n hele foute opmerking maakt. En die opmerking was een soort trigger voor mij om te kijken wat je dan wel moet doen, zeg maar. Ja. Dat is ja, ja, eigenlijk de grote zoektocht voortdurend. Goed zeg. Ja, dat was leuk. Dat was, nou, ik weet ook maar niet ik vind vooral die quote vind ik echt indrukwekkend. Van wauw, dat hij gewoon door had van we doen eigenlijk iets heel slechts. Want ik vraag me dat altijd af. Ja. Want er gaat inderdaad zoveel geld en energie worden gestoken in fantastische creatieve producties. En de meest getalenteerde creatieven, die gaan ook allemaal naar reclamebureaus en dan doen ze vervolgens hele slechte dingen. Ja, en daar hebben ze allemaal last van. Dat vind ik ook heel fascinerend. Want als je er dan over praat binnen de bureaus, ik heb in een aantal bureaus gewerkt, dan zijn dat discussies die overal plaatsvinden.
Maar gek genoeg voelen die creatieve mensen niet de macht en de kracht om daar zelf iets aan te doen. En dat vind ik heel opmerkelijk, want als je creatief bent, ben je bij uitstek iemand die dat zou kunnen doen. Ja. Maar het is een heel moeilijk iets. En er was ook, laatst was ook op het gebied van kindermarketing, was er zo'n situatie. Toen kwam Foodwatch. Die kwam met hun rapport over kindermarketing, waarbij ze eigenlijk zeiden, de enige manier om het goed te doen is door kinderreclame te verbieden. Ja. Nou, alle reclamebureaus natuurlijk, zien natuurlijk hun omzet kelderen. Die hebben daar dan intelligente reacties op. Wow. En dat één meisje had ook gezegd. Wat was die reactie dan? Nou, nee, dat is niet waar. Het is de echte wereld. Kinderen moeten ermee om leren gaan. Als je het verbiedt, dan stel je dat probleem alleen maar uit. Is dat zo? Dan worden ze later als volwassen consumenten komen ze in de problemen. Nou ja. Ja, maar dat was een beetje... Nee. Het is toch nogal een verschil of volwassenen in de problemen komen. Absoluut. Of dat jongeren... Absoluut. Dat je jongeren leert... Ja, maar het is natuurlijk een beetje wanhopige spartel. Want daar is die ethiekdiscussie, die zou daar veel verder moeten zijn. En de druk is in elk geval veel groter om het goed te doen. En toen zei één meisje, zei ook, ik heb een goed idee. Als we nou voor iedere slechte reclame die we maken, ook een goede reclame maken om het te compenseren. Karma-balans. Ja, en toen dacht ik, als je dat binnen je eigen cirkel al, als je iets goeds en iets slechts ziet, dan moet je er toch gelijk mee stoppen. Ja, ja. Maar wat drijft mensen... Ja, goed, ja. Daar wil ik niet eens over beginnen. Maar, nee, maar serieus. Ja. Stel dat zij zijn toch bij uitstek ook de mensen die misschien niet het probleem kunnen oplossen, maar in elk geval daar duiding aan geven. Ja, maar goed, onze wereld is ook enorme bullshit en wij zetten jullie op het verkeerde spoor en wij veroorzaken... Maar het is ook wel lastig. Ik werkte jaren geleden bij een bureau en ik had voor mezelf altijd een aantal grenzen, zei ik. Want ik ga bijvoorbeeld niet voor een evil bedrijf als McDonald's werken. Nee, dat is gewoon een grens over. En toen gingen we de site voor McDonald's maken. Ja. En dat was een super tof ontwerp en dat heb ik toen toch gedaan. En hoe zat dat dan? En toen heb ik, daarna heb ik ontslag genomen. Maar... maar... Bedankt voor het geld, tot ziens! Maar ja, dat doe ik niet meer. Het is ook wel lastiger, want weet je, je gaat niet van de een op de andere dag. Niet iedereen kan zomaar van de een op de andere dag van baan verwisselen. Er zitten toch ook gewoon hele praktische dingen aan het feit waarom je dat soort slechte dingen wel doet. Ja, het is je eigen korte keuze tegenover het lange grote doen. Ja. Ja. Ja, het is heel moeilijk, want ik heb heel goed toen ik... bij eerder een bedrijf waar ik werkte, kregen we ook ooit de vraag van McDonald's om... dat is een bedrijf gespecialiseerd in kinderdingen, online kinderdingen. Heel mooi. Heel mooi werk. En toen werden we ook gevraagd door McDonald's. En toen hebben we met echt heel veel plezier nee gezegd. Want we kunnen niet helpen bij het verkopen van Big Macs aan kinderen. Ja, ook al is het indirect via zo'n leuke spelwereld, weet je, dat wilden we niet doen. En wat ik daar toen heel leuk aan vond, natuurlijk is dat heel stoer om te vertellen op feestjes, dat je dat hebt geweigerd. Maar wat er ook heel leuk aan was, was dat eigenlijk in de acquisitie van nieuwe klanten ontzettend goed werkte, die quote. Ja, dat is ook weer zo'n topquote. Dus dat je zegt, ja nee, maar dat doen we niet. Ja, maar dat is ook... Dus uiteindelijk is het niet het samenstellen van een eigen curriculum. Het komt... Precies. Maar ja, die vrijheid die moet je hebben. Maar, die kun je ook nemen. En dat heb ik toch geleerd. Want heel veel mensen denken dat ze die vrijheid niet hebben. En wat het idioot is aan de reclamewereld, er zijn grote bedragen gaan daarin om. En de salarissen in de reclamewereld zijn hoog. Ja. Dus mensen, ik vermoed wel eens dat mensen daarom denken dat ze die vrijheid niet hebben. Ja, je bedoelt dat de quid quo pro is. Nee, maar ik denk dat niet veel geld en dus... Dit is mijn prijs om slechte dingen te doen. Het is een soort afkoopsom. Dat is maar uiteindelijk kom je het. Daar zelf natuurlijk niet mee uit. Dat krijg je gewoon niet gefixt, denk ik dan. Misschien ook weer wel. Want het zijn zelfs experts in communicatie en dingen te verkopen. Ja. Dus je zou zeggen dat zij ook best wel veel invloed kunnen uitoefenen op hoe de propositie wordt neergezet. Maar weet je wat het is? Met slecht zijn is het gewoon makkelijker geld verdienen. Als je een klootzak bent, zonder scrupules, dan is het helemaal niet zo moeilijk om heel erg veel geld te verdienen. Want je vindt het niet vervelend om geld af te persen van mensen. Mm. Daarom zijn ook de budgetten van slechte bedrijven natuurlijk veel hoger dan van bedrijven die goed doen. Want bedrijven die goed doen, dan gaat het niet in eerste instantie om zoveel mogelijk geld. Dan gaat het in eerste instantie om goed te doen. Ja. Dat is een hele andere insteek. Mm-hmm. Dus die budgetten zijn lager. Dus is het moeilijker om een reclamecampagne uit te laten voeren. Ja, dat is het. Je bereik is lastiger. Ja. Maar toch vraag ik... Maar ook dat... In een van die andere juries had ik ook een discussie. En toen vertelde een meisje, die had net een campagne gemaakt gericht op jongeren. Ja. Voor een snoepfabrikant. Ja. En ze had ze te vertellen over dat werk. En dat zei leuk. En interessant, want zo'n snoepfabrikant ontwikkelt zijn snoep
op bodemdrang. Bodemdrang is een criterium voor het ontwikkelen van goed snoep. En bodemdrang krijg je als het zacht is en zoet. Nou, dat soort dingen zat ze te vertellen. Maar okay. Dan denk ik, als je dat al kunt vertellen zonder dat je daar vragen bij hebt, dan vond ik opvallend, zeg maar. Ja, ja. En toen vroeg ik, maar heb je er dan helemaal geen problemen mee om dat dan aan de man te brengen? En daar alle trucs die jij kent in te zetten om jonge pubers in dit geval het zover te krijgen dat ze dat snoep gaan kopen en dan ook die bodemdrang ervaren. Ja, ja. Nou, dat had ze eigenlijk niet. Nee. Nee. En toen dacht ik wel, het is heel makkelijk om tegen al die dingen te zijn, maar het is misschien, sommige mensen vinden het ook gewoon niet erg. Vinden het niet erg. En nee. Anderen zeggen, als ik niet doe, doet iemand anders het. Dat ik ook. Denk dan altijd, nou ja, dan doet iemand anders het, ja, toch? Dat zou voor mij wel zijn. Mag die met dat probleem zijn. Ja, maar dan is het, kijk, want ja, je betrekt het dan eigenlijk op jezelf, hè? Zo kan ik ermee leven. Ja, maar daar gaat het toch helemaal niet over? Het gaat toch over, doe jij schade aan de wereld toe? Dat, ja, om het heel erg dramatisch. Heeft met wereldvisie, met weet het wereldbeeld ook te maken. Sommige mensen vinden dat alles eigen verantwoordelijkheid is. Ja, maar dat is... Nee, maar dat is... En daar wil ik echt... Dat is niet zo. Ja, maar zeg maar, met goede marketing ontneem je vrijheid van keuze. Yes. Nu hebben we het over marketing. Maar kijk nou bijvoorbeeld naar hoe chips in elkaar zit. Hoe het heel erg lang geleden, toen ik een klein jongetje was, paprika chips was aardappel en paprika. Tegenwoordig zitten dextrose in en allerlei chemische middeltjes die ervoor zorgen dat jij door blijft snaaien. Dat is een onbewust reflex. Daar kan je gek niks aan doen. Gek genoeg werkte dat vroeger bij mij ook. Een chipszak. Ja, is gewoon... Een half leeg... Daar heb je echt bodemdrang, hè? Ja, half volle chipszak, die bestond niet. Ja. Dus ook zonder dextrose, whatever. Nee, maar dan ga je hem opgerold terug in de kast. Dat is toch zo'n gek concept. Het is nu nog makkelijker. Zeg maar, niet alleen... Ja. Fazilis van Gemert, maar ook andere mensen gaan dan naar de bodem. Ja, maar, naar de bodem. Ja. Ja, inderdaad. Ja, nee, maar, dus ik ben ervan overtuigd dat de kracht van marketing, die is te groot dan. Als het niet gerespecteerd wordt. Ja, maar weet je wat het is? Mensen voelen het ook als een te groot iets om aan te zitten. Want ik heb wel eens gesproken met iemand die bij zo'n bedrijf werkt die chips maakt. Ja. En hij zei, ja, wat wij doen, ze hebben het er heel veel over. En thuis eten ze helemaal niet zoveel chips, dat zeggen ze ook allemaal. Ja. Maar ze proberen die producten langzaamaan steeds beter te maken. Ja, dus beter, minder slecht. Goed. Minder slecht in de context van chips als lijn. En dus dat, ze hebben zelf het gevoel dat ze er wel dingen aan doen. Ja. Dus het gaat uiteindelijk wel over, want je kunt, ik denk dat het wel gaat over je eigen morele grens. Altijd. Ja, als mij gaat, is het een businessmodel ook? Ik bedoel, als mensen doodgaan heel dik zijn of aan hartfalen of wat ook, dan ben je eigen doelgroep aan het... Het is als je kijkt naar de sigarettenindustrie. Ja. Daar hebben nogal gerespecteerde mensen, bijvoorbeeld van het Koninklijk Huis, hebben actief in de sigaretten... In de lobby. ...lobby gezeten. Ja, inderdaad. En die kunnen dat... Die verantwoorden dat met... dat is een keus van de mensen zelf om te roken. Dat is echt... Die vinden... Ja. Dat is eigen verantwoordelijkheid. En dat zijn ook vaak... Nou ja, dat is zij rookten zelf ook, hè? Ja, maar het is een... Maar dat is misschien wel waar de sleutel ligt. Dat zij zelf denken dat het hun eigen keus is. And that makes it all right. Dus ze hebben zichzelf daarmee overtuigd. Ja. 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 Maar zij vergelijken ook zichzelf met... En iedereen is hetzelfde als ik. Ja, precies. En dat is het grappige. Van ja, inderdaad. Ja. Je kan wel denken dat als je white extremely privileged bent, dat iedereen dat is. Maar dat is toch niet helemaal waar. Niet helemaal, hè? Maar ja, als je nooit iets anders ziet. Als alle straten worden afgesloten voordat jij daar langs rijdt. En je ziet nooit mensen op straat. Ja, dan heb je inderdaad nogal een misschien wel afwijkend wereldbeeld. Ja. Ja. Zoals ook deze week wordt fijn heel Amsterdam en omstreken plat gelegd. Ja. Want Obama komt. Naar het Rijks, ja. Om te kijken naar nucleaire verrassingen. Gaat hij naar het Rijks? Hij gaat naar het Rijks en de mensen op het Museumplein hebben een balkonverbod. Maar dat ze niet mogen kijken? Nee, ze mogen niet op hun eigen balkon staan. Ah, oké. Okay. Dus het terrein waarover de overheid de regie heeft, is uitgebreid tot en met de gevel, zeg maar. Dat vind ik wel fascinerend. Ja, dat je kan oprekken die ene meter nog. Tuurlijk. Ja. Ik vraag me ook af wat er gebeurt als je dan wel op je balkon gaat. Of je dan door een sniper wordt ingeschoten. Ja, inderdaad. Ja. Om een sigaretje te roken. Ja, maar goed vermarkte sigaretten. Maar ik kies om te roken. Ja, ja, precies. Ja. Ja, en dan zo pioep, pioep. Oh, sorry. Shit. Ja. Ja.
Maar goed, ik... Roken is dodelijk, hè? Ja, in the end. Of eerder. Maar goed, dat eigen keuze, dat, ik vind dat een heel moeilijk iets. Want nee, mensen in de reclame zijn hele leuke... Nee. Het is gewoon niet zo. Nee, want ik hoorde dus... er is dus een theorie, een hele populaire theorie... Mm-hmm. van de sigarettenpakjes. Hè. Er staat, in Nederland staat er rook is dodelijk. Mm-hmm. Vanuit Europese wegen willen ze eigenlijk het model van Australië gaan aannemen. Namelijk dat er hele lugubere foto's mm-hmm. opkomen. Foto's van zieke mensen. Precies, ja. Okay. En, als je mij heb ik het al eerder in de Wasstraat gezegd. Maar er is dus een theorie dat hoe luguberder en hoe... hoe erger het roken wordt afgeschilderd, hoe meer de neiging is om te gaan roken. Ja. En dat hebben ze, het een soort stoere actie is dan? Nou, het is subtieler dan dat. Want het werkt namelijk bijvoorbeeld ook met medicijnen. Als je medicijnen verkoopt op televisie of op radio. Vroeger was er zeg maar, werd een beetje en passant verteld ze van, oh ja, het is ook nog slecht voor je. En mensen die zwanger zijn, die moeten niet aan beginnen. Mm-hmm. In de afgelopen periode zijn die disclaimers achter de reclame zijn langer geworden dan de reclame zelf. Dus ze zijn erachter dat die disclaimers over wat voor bijwerkingen effecten. Het ja. kan hebben, of bijwerkingen, ja. Dat die deel zijn van de message en deel zijn van de verkoopargument, van het verkoopargument. Oh, dus een kwalitatief onderdeel van de boodschap. Ja, precies. Okay. Ja. Dus mensen, misschien denken mensen zo van, nou ja, dan moet het wel heel erg goed zijn als het een compleet dorp kan platleggen of zo, weet ik veel wat. Geen. Maar in elk geval, dus... Maar is dat een soort behoefte aan gevaar wat we hebben in onze veilige maatschappij? Zou het zoiets zijn ja, dan? Geen idee. Maar het is een feit dat mensen... Of dat reclamebureaus, nou laten we zijn weer full circle, dat zij dus dat inzetten. Maar dat is toch wat reclamebureaus die doen toch niet anders dan onderzoeken hoe je mensen kunt overtuigen om iets te doen wat ze misschien helemaal niet wilden daarvoor. Ja. Dat is toch de hele... Dat is waar. Ja, dus dan is het ook gewoon, het is gewoon heel hard liegen om dan te zeggen van, nee dat is eigen verantwoordelijkheid. Want je bent bezig met manipuleren, dat is wat reclamebureaus doen. Ja. Ja, ik denk, het is niets. Ik denk, mijn ervaring is dat de mensen die de ideeën bedenken bij de reclamebureaus daar niet zo in zitten. Die willen vooral mooie dingen maken met goede ideeën. Dus dat die behoefte om te manipuleren zit meer bij marketeers. Jawel, maar het is persuasive design, ja, dat is toch wel... Ja. Ik weet zeker dat elke creatief kent dat wel. Ja. Doet er wel wat mee. Ik las net echt het allergrappigste op Frankwatching nog even. Dus een man... Die noemt zichzelf online persuasion expert. Dat is zijn werk. Hij is online persuasion expert. Ja. En hij had uitgevonden, dat is een heel lang artikel, dat sommige selfies onbetrouwbaar overkomen en sommige betrouwbaar overkomen. Selfies. Ja. En dat heeft te maken met, portretten, waar selfies dan onder vallen. Hè? Ja. Dat heeft te maken met de afstand van de camera tot de personen. En als de camera afstand in je personal space zit, als je elkaar niet echt zou ontmoeten, kom je onbetrouwbaar over. Oké. Okay. Dus in deze setting kom ik veel betrouwbaarder over dan jullie. Dat is grappig, hè? Maar nou, kom maar op met je autoriteit. Nee, maar toen dacht ik... Je zit een beetje te dichtbij, je. Zit ik te dichtbij? Maar toen dacht ik, als dat is dus iets wat je afvraagt en iets waar je dus op stuurt. Ja. Dus als je een goed argument hebt, moet je naar achter leunen. Ik ben het er niet mee. Moet je voorstellen, deze... ik moet het steeds bekijken hoe het ook weet. Deze online persuasion expert heeft als diepe interesse om dat soort dingen te begrijpen. Dat vind ik wel heftig. En laatst was er ook de 24 uur van de reclame. Dus we gaan al die reclame mensen met elkaar high five over reclame. Dat is heel gezellig. En daar stond op een gegeven moment reclame, er stond iemand op het podium en die zei, laten we eerlijk zijn, reclamemakers zijn allemaal mensen die eigenlijk filmmaker hadden willen worden. En toen dacht ik, nou wat een onzin, we hebben het digitaal en we hebben al die dingen. Yeah. En ik zat en het bleef maar een beetje terugkomen wat hij had gezegd. En toen dacht ik, ja eigenlijk, als dat zo zou zijn, zou het echt heel prima zijn. Want dan maken we gewoon mooie, lange, inspirerende films. Yeah. En is het heel transparant hoe het zit. Dus eigenlijk dacht ik, wat jij zei en wat een beetje ouderwets klonk, is eigenlijk misschien wel een model om naar te streven. Yeah. En dat we helemaal niet meer al die stiekeme dingen gaan doen. Dus dat deze online persuasion expert misschien wel iets anders moet gaan doen met zijn kennis dan begrijpen welke foto betrouwbaar overkomt of niet. Ja. Dat vond ik toen wel fascinerend. Nee, het is een heel erg valide punt. Want ik weet dat bijvoorbeeld Stanley Kubrick, die was eigenlijk, zeggen mensen over, ik heb een documentaire gezien ervan.
En zij zeggen van, ja, die was eigenlijk een beetje te slim voor zijn eigen goed. Dus weet je wat hij, dus wat hij deed was een heleboel leuke grapjes uithalen in zijn film. Die allemaal, zeg maar, bijna onderbewustachtige grapjes. En die maar een hele selecte groep van mensen ook herkent. Zo van, hé, moet je kijken, dat poster, dat is eigenlijk een heel mooi compleet... Ja, dus dat allemaal... hij allemaal onbewuste lijnen in zijn film stopt die je niet visuele grapjes, en, ook, maar ook de dingen om mensen te overtuigen. Dus geheime boodschappen over de Illuminati en over de dollars en weet ik veel wat. Geheime plannen van de overheid zaten erin verwerkt. Dus dat zijn de Shining en nog een aantal van dat soort films. Die daar blijkbaar bomvol mee zitten. Voor de goede verstaander, zeg maar. Ja, inderdaad. Ja. Maar zei je nou dat dus in plaats van reclame maken, moeten ze gewoon maar films gaan maken, reclame mensen? Nee, maar hij zei dus reclame mensen. En daar praat je wel een beetje over, niet over de hele huidige stand van zaken, denk ik. Maar er zijn heel veel mensen in de reclame die dat al jaren doen. Die eigenlijk, die puur door creativiteit worden gedreven. Ja. Mm-hmm. En die het allerliefst hele mooie films maken. Alleen maken ze nu films van 30 seconden. Ik heb het daar wel eens over gehad met een... oud collega, en toen zei ik van, heb je die reclame gezien? Weet ik wel iets met... Ja. Wat een mooie reclame, wat een goede reclame was dat, zei ik toen tegen hem. Ja. En zei, weet je nog van welk product die is? Ja. Nee. Ja, nou, dan was het een slechte reclame. Ja. Ja, het was een mooi filmpje, maar het was een slechte reclame. Maar dat er misschien zelfs die behoefte om het echt zo te doen, een mooi filmpje. Inderdaad, van even Apeldoorn bellen. Ja. Ik ken die leus, maar ik weet niet welk bedrijf dat is. Nee. Ik heb geen idee. Ja, was het vroeger niet Centraal Beheer Apeldoorn? Ja, het Centraal Beheer Apeldoorn. Ja, maar dat wist ik niet. Reclamebureau. Ik kende de leus, maar ik wist niet wie het was. Nee. Nee, en zou het ook zo zijn dat mensen dat soort filmpjes als de mooie filmpjes aan elkaar doorvertellen? Dat vroeg ik me laatst af. Ja, dat die gedeeld worden. Ja, dus dat het echt gaat om een mooi filmpje met een leuke fonds erin, mooi gedraaid. Maar dat je niet het gevoel dat je de hele tijd in your face wordt overtuigd van iets. Ik weet dus niet of die effectief zijn, hè, die mooie filmpjes. Want ik heb een mooi filmpje gezien, maar ik weet niet waar het over ging. Nee, die zijn niet effectief. Nee. Dat is wel bewezen. En, dat... en volgens mij zijn die er ook steeds minder, maar dat weet ik eerlijk gezegd niet, want ik kijk nooit maar reclame. Maar moeten filmpjes dan ook echt... kijk, veel reclamefilmpjes die gaan eigenlijk niet over het verkopen. Ik bedoel, er zijn een heleboel waarin staat van... koop nu deze aanbieding, want voordat je het weet is het weg. Sommige video's die zijn dat, nou, lekker straightforward. En die dienen dat doel. Maar een heleboel reclamefilms, die dienen het doel om je goed te laten voelen over iets. Ja, dat zit dus op merkniveau te beïnvloeden. Precies, ja. Kijk naar hoe Red Bull het doet. Die maakt video's en films die eigenlijk alleen maar zeggen... snowboarden is cool. En ongelooflijk dat ze dat weten te koppelen aan een product wat eigenlijk gewoon... daar is niet zo heel veel goeds in te ontdekken. En wordt gebruikt door heel veel kinderen ook. Een mooie tweet van een vormgever. Did you engage with any nice brands lately? Heb je nog een beetje... Dit was een clipje trouwens. Er zijn mensen die schaterlachend over... Wat de hel, man. Dat doet toch ook niemand? Dat is zo'n flauwekul. Ja. Nee, je doet het alleen onbewust. Maar het gekke is dat mensen dan toch wel die vereen zelf zich toch met een merk. Ja. Engagement. Want wat is dat in godesnaam? Dat is toch gewoon... Heb jij gepraat met een merk over het merk? Heb je geliked op hun Facebook-post en dat doorgedeeld? Ja, precies, ja. Bijvoorbeeld. Maar dat is toch geen engagement? Dat is toch... Ja, dat soort termen zijn natuurlijk ook aan inflatie. Ja, maar, daar heb ik een hele goeie. Want... pas geleden... Wat betekent liken nog? Liken betekent dat je op een paar pixels klikt. That's it. Dat is niet meer dat je iets leuk vindt. Het betekent dat je... Dat is een... Het is een bevestiging. Maar dat is wel iets wat dus... als we dan toch weer over de reclame... Of eigenlijk over marketing hebben... Dat is eigenlijk ook... Die mensen zijn woordsmeden. Dat zijn goeroes van woorden. Mm-hmm. En met name... dat ze dus in staat zijn om woorden een nieuwe betekenis te geven. Ja, of een soort lading. Neem maar ook echt veranderen. Liken, dat was vroeger was dat... Hé, ik geef blijk, een fysiek blijk aan dat ik jouw post waardeer. Mm-hmm. Oh, het was iets... Iets enthousiast. Ja.
Het was ook iets persoonlijks. Like het deed je zelf. Ik vind het iets leuk. En dat kan je vertellen aan iemand of niet. Maar dat is iets wat je zelf doet. Nu is liken niet eens meer... Nee, je doet het voor iemand anders. Nee, niet en dus, meer. En dus is er iemand is geweest... Liken is niks zeggend iets geworden. Ja, maar dus is een devaluatie. Smashing Magazine heeft gezegd... Die had op een gegeven moment hadden die alle like-buttons en Twitter-buttons... hadden ze van hun site afgehaald. En vanaf dat moment kregen ze meer traffic vanaf social media. Echt, omdat het authentieker voelde. Omdat je niet... Nou ja, daarvoor was het... Oké, ik vind het leuk, klik, klaar. Ja, precies. Ja, er was, helemaal was, geen, er was eigenlijk geen leuk. Engagement. Nu was het, ik vind het leuk. Ik ga de... Ik ga het lezen. Ik ga de URL pakken. De URL kopiëren, plakken, er iets bij schrijven. En dat is inderdaad, was het ineens... Ah, dus meer inspanning maakt het waardevoller. Dat is natuurlijk wel wat we ook al... Ja. Dus er werd minder geliked... Ja. Maar er kwam meer resultaat uit. Dat is echt interessant. Ik denk dat ik mijn deur dicht moet doen. Zit jouw deur open? Of zit jouw deur misschien open? Weet je nog? Nu niet meer. Nu niet meer. Ja, het is een fascinerend iets. Maar vooral het herdefiniëren en het devalueren van woorden. Hè? Dus sommige woorden, sommige mensen, bijvoorbeeld engagement. Engagement betekent niks. Het is een lege term. Ja. En... Door zeg maar afgerekend te worden op lege termen. Ja, ik weet niet, dat leidt nergens naar. Het leidt nergens naar. Nee, dus je kunt heel lang praten zonder dat je eigenlijk iets zegt. Ja, nou ja precies. Je maskeert eigenlijk dat je geen fuck uitvoert. Daar komt het eigenlijk op neer. Er was een ontzettend leuk artikel in de krant. Dat is eigenlijk, dat moest ik echt, toen ik het las, moest ik hardop lachen. Dat was de MIT, die hebben een tool gemaakt. Ja. Ik moet hem even opzoeken, want ik heb hem bij me. Je hebt al je research meegemaakt. Ja, nee, maar krantenknipsel mee. Goed, hè? Op papier ook, hè? Hoi, de standaard basis. Basis? Ja. GVL-gereiniging? Nee, dat hoeft echt niet. Nee. GVL-gereiniging. We rijden alleen voor de show hier doorheen. Ja. Dit ziet er heel raar uit. Gaaf is dit. Ik vind het mooi. Dankjewel. Of misschien dat de lak gebufft kan worden. Nieuwe lak erop. Ja inderdaad, gewoon totaal ik nieuwe ga, lak. Ik ga hem lakken, deze zomer ga ik hem... Oh, echt waar? Ja. Mijn idee heb ik aan Kiki verteld en die... Die was voor. Ja, die wil het nu. Ik ga hem helemaal in met krijtbord verf. Oh, no way! Dat is nice! Ja. Oh nee, ik wil dan gelijk komen tekenen bij Kiki. Dus een matte zwarte auto is heel bruut om te zien, hè? Het is nu al een klimrek in de buurt, dus de kinderen mogen er gewoon op lopen. Oh, nice. En maar straks mogen ze er ook op krijten. Geweldig. Ja. Hey jongens, we zijn in de Wasstraat, dus dat betekent feedback. Heb je nog feedback? Feedback? Nee, ik heb geen feedback. Ik heb, maar dat is ook alweer heel lang geleden. Volgens mij waren er toen wel, ik had wel een reactie gehoord. Studenten van me hadden het gekeken. Oh, oké. Okay. Hallo studenten. En wat zei je nou? Jij had een opmerking over ze. Over studenten? Over studenten. Ja, over mijn studenten. Oh. En toen deden ze alsof ik dat had gezegd. Maar dat was niet zo. Oké. Okay. Maar ik weet niet meer wat het was. Maar ze waren het er niet mee eens, of wel? Niet, nee. Oh. Ze heet ze studentjes of zo. Oh, studentjes. Ja, nou goed. Ik ben daar ook heel erg pedant. En terecht, want je bent er ook ontzettend goed. Ja. Oh. Nou, je krijgt de volgende ronde krijg je de wind van voren. Nee, inderdaad, het is ook een beetje stil. Ik had posters opgehangen bij Mirabeau. Oh ja? Ja, nou, het hielp voor gemeten. Dus je moet persuasive design doen. Nou ja, dat had ik gedaan. Ik zei zo, gratis. Gratis. Zo ver de voorraad strekt. Ja, maar toen had je te dichtbij een foto gemaakt. Dat zeg maar, Vasilis van Gemert raad aan. Was er Ze zijn juist blij dat ik eindelijk weg ben. Oh, die zeiken dus weg. Ik ga nu echt in een video kijken waar die nog steeds zijn mening geeft. Ja. Hey. Ze hebben een straat beter gemaakt. Ik vind het wel heel erg stinken.
Ja, inderdaad. Ja. Loopt er iets naar binnen? Nee, toch? Nee, maar... Ik heb meer het gevoel dat ik in een weiland rijd. Misschien hebben ze... Kijk, er is straks een verrassing of zo. Ja, inderdaad. Maken ze hun water wel schoon? Ja, blijkbaar niet. Dus, Nee, maar je denkt dus, je hangt een poster op en dan gaan mensen... Ik heb wel veel reacties gekregen van, oh, oké, wat is dat dan? Collega's die je al 8 jaar kent. Oh, echt? Ja. Oh, ja. Ik heb het vorige week opgezet bij onze beamer. Of het zo'n groot scherm in de lichtstrijd. Oh ja? Heb ik het gewoon laten spelen bij van zeg maar zo tussen 9 en 10 als iedereen zo'n beetje binnenkomt. Ja. Dat heeft wel aandacht getrokken, maar ik weet niet of het tot bezoekers heeft geleid. Nee. Wel grappig. Ja, misschien moeten we dat inderdaad... Maar ik heb de statistieken uitgezet, dus ik heb ook geen idee meer of er überhaupt mensen kijken. Nee, ja, je kan het alleen nog maar in Vimeo zien. Ik vond het wel prettig. Ik heb alle statistieken uit al mijn sites heb ik gesloopt. Omdat je dan meer autonoom voor jezelf dingen... Ik doe het voor mezelf, maar ik ben ook... Eigenlijk op datzelfde moment ben ik gestopt met het schrijven van dingen. Ik maak alleen nog maar onzin. Is daar causaal verband? Het zou kunnen, ik weet het eigenlijk niet. Ik denk dat dat eerder te maken heeft dat ik op dit moment net een andere baan heb. Ja, ja, ja. Dat ik dus een hele andere focus heb. En dat het feit dat ik onzin dingen maak, dat is gewoon, ik moet eventjes lekker niks doen. Of misschien ben je nu dat verkondigen waar je normaal in je blog doet, ben je gewoon klassikaal aan het doen. Dat kan natuurlijk ook, ja, hè? Dat je dat publiek in het echt... Zo van, hé jongens, ik heb weer wat nieuws gevonden. Ja, dat klopt wel, ja. Ik zit de hele dag te vertellen hoe het internet in elkaar zit. Ja. Ja, nou ja, goed, dan... als we dit maar blijven doen... Ja, kijk, een beetje ouwe hoeren over mijn mening, dat vind ik echt super makkelijk. Maar we hebben het hier ook niet meer over, of tenminste, we hebben het heel vaak over het web, maar... Vandaag nog helemaal niet. Nee, inderdaad, ja. Dus laten we vooral doorgaan over reclame. Ja, nou misschien... Ik weet daar dus eigenlijk ook helemaal niks van, hè? Van reclame? Nee. Ben je geen ervaringsdeskundige? Ik heb adblockers, dus ik zie nooit reclame. Oh ja. En ik kijk eigenlijk nooit tv. Nee, ja, ik ook niet. En radio heb ik nog nooit geluisterd. Dus... Zou er een soort van onzichtbare markt zijn? Hè? Wij zijn op zich best wel mensen die kapitaalkrachtig genoeg zijn om een goede doelgroep te worden. Ik zie natuurlijk, hoe heet die dingen? Abris, die zie ik wel. Oh ja. Ik zie helemaal geen Abris. Nou, gisteren, hebben jullie gisteren... Nee, ik weet niet of jullie het 8-uur-journaal kijken. Gisteren was het 8-uur-journaal, toen ging het over de koeien gingen weer in de weide. Zo'n feestelijk moment, hè. Ik ben opgegroeid op het platteland, dus ik als boerin weet ik hoe leuk dat moment is. Weer gemist, ik wilde het vorig... Je moet het niet echt zien, hè. Ja, nou, en toen hadden ze in het 8-uur-journaal waren ze naar een echte boerderij gegaan. Ja. En toen stonden er ineens 100 kinderen in groene overals op die echte boerderij. En had de boer ineens een logo op zijn rug. En dat was van Campina. En toen dacht ik, wacht even, ik kijk naar een item over koeien in de wei. En leuk Nederland, landelijk, weet je, we voelen ons dan even heel Nederlands. En dan zie ik in het 8-uur-journaal dat het een enorm Campina georganiseerd event is. En wat deed dat met je, Astrid? Nou ja, ik was natuurlijk over de pis. Ik was zo boos. Ik heb de NOS boze mail gestuurd. Zonder brief. Ja, en ik ga ook antwoord eisen. En ik had echt zoiets, hoe kunnen ze dat nou doen? Hoe kun je nou... Maar is dat niet waar Peter het vorige keer over had? Over die, over dat bedrijven hele items insturen. En dat het dan gewoon uitgezonden wordt. Ja. Want dat scheelt weer redactiewerk. Ja, dus als jij zegt dat je nooit reclame ziet. Ik denk dat dat helemaal niet waar is. Ik kijk dus bijna nooit tv. Ik ook niet. Nee, maar je leest wel allemaal dingen. Je ziet wel allemaal dingen. Ja, inderdaad. En de vraag is heel erg waar dat dan vandaan komt. Ja. En wat er nog echt aan is. En dat... Ja, maar dat is vooral de vraag. Maar bepaalde types reclame zie ik inderdaad. En vroeger was het sluikreclame, dat mag niet meer. Of product placement, dat is ook een... Dat moet je aankondigen, daar moet je een dingetje bij zitten. Dat is ook een ding inderdaad. Mm-hmm. Als je mij vraagt, heeft dat mensen alleen maar craftier gemaakt... of dat slimmer gemaakt met het omzeilen van die regels. Ja, nee, die regels worden... En zijn die regels de implementatie zo mogelijk nog slimmer en krachtiger? Ja. Het is een soort wapenwedloop tussen wetgeving en partijen die zich bezighouden met de ethische kant ervan. Ja. En de mensen die iets willen overbrengen.
Ja, en dat zijn marketeers en juristen. En die hebben meer geld. Ja. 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 Maar ik ben groot iets. Ik ben er nog steeds voor. Want als je mij vindt, er moeten gewoon mensen zijn die hier zoveel van weten en dit bloot kunnen leggen. En zo van, was er nou pas geleden, vorig jaar of zo. Maar wat gebeurt er als je het blootlegt? Stopt het dan? Nee, dan wordt het niet blootgelegd. Nee, maar dan worden mensen bewust ervan. Ja, maar we zijn ons al bewust ervan. Zo van dat, ja. Dus dat er een programma is die zegt van, hé, wat jij in het nieuws ziet, dat is deels gesponsord door Campina. Ja, maar dat soort dingen worden al jaren in VPRO, hoe heet het die dingen, documentaires, wordt al jaren dat soort dingen verteld. Ja, ik denk dat alleen het kan gewoon heel veel mensen gewoon niks schelen. Ja, of ze kunnen ook niks met die informatie. Ik denk dat dat misschien ook meer is. Want als je mensen vraagt, dat is een heel leuk onderzoek van Motivaction in de tijd van de bankencrisis op zijn best, zeg maar. In die periode gingen ze vragen naar de betrouwbaarheid van beroepsgroepen. En toen scoorden reclamemakers nog onder bankiers qua betrouwbaarheid. Dus ze vonden reclamemakers nog minder betrouwbaar dan bankiers. Oh, wauw. Wat heel cool was, maar daaruit blijkt natuurlijk dat mensen zoiets hebben, ja, ik word gepiepeld, ik weet niet precies hoe, maar ik vind het niet lekker. Dus er is wel een soort, ik weet niet, ik denk niet dat het zo is dat het mensen niet kan schelen, maar ik denk dat ze niet weten wat ze moeten doen eraan. Of, en er zijn natuurlijk heel veel partijen die mensen opvoeden in het herkennen van dingen en het autonoom als consument kijken naar dingen. Ja. Maar volgens mij zit daar de oplossing al helemaal niet meer. Want als er zo'n Campina-idioot in het 8-uur-journaal komt, dat kan ik dan nog wel vrij goed herkennen, omdat er 600 logo's in beeld waren. Maar, maar jij de meeste dingen dat herken ik waarschijnlijk niet. Ik heb toch nog zo'n idee over het 8-uur-journaal dat het wel goed zit. Dus zeg, ik denk dat de discussie aan de andere kant gevoerd moet worden. Aan de kant van de mensen die dingen maken en publiceren. Ja, maar gaat het over de discussie? Is het niet een kwestie van, nou ja, goed, de stappen kweek, dat, zorgen ervoor dat mensen weten dat het gebeurt. En daarna dat je kan zien, dat je dus de tools geeft, of sorry, uitlegt hoe je daarachter kan komen. Ja, maar dan moeten mensen nog meer dingen doen. Ze moeten al zoveel doen. En dan moeten ze ook nog ergens gaan kijken hoe ze erachter komen. Dat is gewoon te veel gevraagd. Heel veel mensen zijn zich echt niet van bewust. Nee. Die vinden ook, kijken reclame op tv en die vinden dat ook helemaal niet erg. Nee. Ze zijn er helemaal aan gewend. Ja, ik ben bang dat ik gelijk heb. Nou, steeds meer de kijkdichtheid van het reclameblok neemt ontzettend snel af, omdat mensen dan lekker gaan zitten iPad'eren. Ja, precies. Oh, ja, dus dat gaat, dus het is niet zo dat gaan ze naar een second screen. Ja, dan gaan ze naar een second screen. En, en dat is natuurlijk die reuze grap van de sterreclame met die extra aanbieding. Oh, ik vond het zo hilarisch. Ja, dat is echt hilarisch. Maar dan gaan ze dus iets anders doen om het niet te hoeven zien. Dus mensen kijken helemaal niet zoveel reclame. En de impact van reclame op televisie is ook veel lager dan van bijvoorbeeld branded content online. Ja, precies. Ja. En dat is nu mijn grote zorg, dat die content niet identificeerbaar meer is. En dat vind ik wel een soort van antidemocratische principe. Ja, maar ik denk, als dat het goede content is dat dan heel erg? Dat die, dus als nou een Campina een heel goed stuk over melk schrijft, is dat erg? Heel lang stuk over melk. Ja. Nee, dat is de vraag die in het onderwijs heel erg leeft, omdat ze geen geld hebben voor mooi materiaal. Heel veel materiaal wordt gesponsord door grote bedrijven. Ik vind dat niet erg. Nee. Oh, ik heb daar wel moeite mee. Maar als je het al in die auto stel die nou open dat Microsoft doet, ineens dingen van mij zou willen sponsoren. Ja, dat zou er niet meer op. Ja. Ga ik niet doen. En waarom dan niet? Dat is volkomen onbetrouwbaar. Want? In mijn vakgebied, Microsoft, het zou krankzinnig zijn. Stel dat zij zeggen van, wij willen de biologieles willen wij sponsoren. Ja, maar waar zit dan met zeg maar onze Encarta spullen. Of alleen met geld. Want er zijn natuurlijk een aantal, je kunt sponsoren door geld te geven, het er niet over te hebben. Ja, inderdaad. Nee, maar stel dat ze je dat doen. Je kunt echt content erin pushen. Ja, maar kijk, als ze zeggen van, hier heb je geld. Mm-hmm. That's it? Ja. Oké. Okay. Ja. Ja, precies, ja. Maar goed, heb je geld. Er zijn altijd strings attached, hè? Kijk, en dat is wat voor terug moeten ze hebben. Nou, en dat vind ik gewoon onacceptabel, want het is, ik zou dat nooit doen. Ja, sorry. Ik ben heel erg aan... Ja. Want ik kan niet wachten tot ik dit kan vertellen. Vertel. Bill en Melinda Gates, de papa en mama van Microsoft, die, of eigenlijk, nou goed, whatever. Die hebben een heel groot fonds waarin ze een heleboel dingen sponsoren. Waaronder de uitbannen van malaria. Ja. Dat is een van de belangrijkste punten. Maar ze doen ook heel veel in onderwijs. En in onderwijs
bepalen zij dus ook heel vaak de inhoud. Ja, maar zij hebben dus campagne, of geen campagnes, maar ze hebben dus programma's waarvan ze zeggen van kinderen weten niet genoeg over dit, dus wij willen dat dit gepusht wordt. Ja, ze zijn bezig met een wereldbeeld de wereld in krijgen. Mm-hmm. Ja. Ja, inderdaad. Maar dat is dus heeft een beetje de 1984 zweem. Hè? Het opnieuw uitvinden van de geschiedenis en het beïnvloeden van het wereldbeeld. Ja. En dat is best wel beangstigend. Dat is ook een... Maar dit is iets anders. Dit is namelijk gewoon het willen dat de wereld op een bepaalde manier zich gedraagt. Dat is idealistisch. Wat hij niet zegt is... Je krijgt 100.000 euro, maar dan moet je vanaf nu je Apple-computers de deur uit doen en dan gebruik je alleen nog maar Microsoft-producten. Er zijn wel scholen, dus dat gebeurt wel. Er zijn scholen die in een soort Microsoft-ontwikkelprogramma zitten, die allemaal spullen van Microsoft hebben. En omgekeerd zijn dat soort scholen van Apple ook. Ja. Dus dat wordt gedaan. En natuurlijk is de... Wat doe je? Heel creatief aan het parkeren. Wow. En de catch in dat soort programma's is dat scholen dan ineens allemaal apparatuur en leuke toepassingen hebben die ze anders niet kunnen betalen. Dat maakt het heel... En wat zeggen ze dan? We willen dat je de niks vertelt over creationisme. Nee, helemaal niet. Dat gaat helemaal niet zo diep. Als je apparatuur krijgt die je anders niet hebt, dan is het prima. Ja. Maar als je verplicht wordt bepaalde apparatuur te gebruiken terwijl er betere alternatieven bestaan... Dan is het een probleem. Maar stel dat ze nou zeggen van, weet je wat, we geven jullie Encarta. En in Encarta zit een bepaalde richting in. Mm-hmm. Om dat ideaalbeeld, mag dat dan wel? Ik vind dat een hele moeilijke discussie. Stel dat het materiaal bepaald wordt. Ja. En in essentie... Ik zou willen dat je dat gewoon kiest. Wij hebben deze visie als opleiding. Ja. Daar zoeken we de juiste dingen bij. Ja, in plaats wordt, van dat we ons laten sponsoren. Het is heel moeilijk te toetsen wat voor boodschappen erin zitten. Ja, want op het moment dat je een neutrale methode koopt, kun je natuurlijk ook altijd afvragen hoe neutraal die is. Dus dat is een ontzettend moeilijke discussie. Want vaak gaat het niet over wat erin zit, maar misschien wat er niet in zit. Maar mijn methode die ik aan het ontwikkelen ben, ik ben gewoon lessen aan het maken. Tuurlijk zijn die niet neutraal. Nee. Ik bedoel, nogal anti-Adobe op bepaalde punten. really? Ja. Jij? Ja, tenminste, voor het web dan, als ik het heb over het web. Maar dat, zoiets bestaat toch niet neutraal? Je hebt toch gewoon docenten? Nee. Ja, klopt. Maar begrijp je dat je dan op eenzelfde manier invloed uitoefent op het gedrag van mensen? Ja. Dus hoe dan ook zijn we eigenlijk allemaal, zijn we een soort van, geen marketeers, maar wel mensen die... het gedrag van anderen proberen te beïnvloeden. Ja. En of dat nou via messaging, onderwijs of wat ook is. Of op een grotere schaal zoals Bill en Melinda Gates proberen te doen. Mm-hmm. En ja, dus... Maar ik denk dat ze uiteindelijk zouden dan neerkomen van, doe je goed met je reclame of met je uiting. Ja, dus eigenlijk blijft gewoon die vraag of je het voor jezelf kunt verantwoorden, is gewoon de kernvraag. Ja. Dat blijft, is het dat dan? Dat lijkt me dan. Mm-hmm. Ja. Of misschien gewoon coole, alleen maar ik vind maar het wel grappig om te horen dat zoveel reclame mensen in elk geval de moeite mee hebben. Zouden marketeers daar ook moeite mee hebben? Weet ik niet. Dat weet ik niet, maar wat ik me kan voorstellen is, die kijken heel erg cijfermatig naar dingen en die zien het bijna meer als een soort puzzel die ze moeten oplossen. Ja. Ja. En grote bewegingen die ze moeten veroorzaken, maar die helemaal niet op mensen zijn, worden geprojecteerd. Het is natuurlijk ook een beetje een vakidioot te hebben dat natuurlijk. Ja. Dat heb ik bijvoorbeeld zelf, heb ik dat ook. Ik ben techneut, ik bouw dingen. En als ik dan een website aan het bouwen ben voor weer eens een wapenfabrikant of zo. Weer eens. Dagelijkse praktijk. Dan hou ik me niet bezig met de inhoud, maar dan zorg ik ervoor dat dat ding zo goed mogelijk is, technisch. Precies. Ja, dat die AK-47 zal het wel zijn wat... 47, sorry. Het gaat over vakmanschap en dat je, zolang je dat heel goed kunt doen... Ja. Ben je daar... En kan je ver houden van de ethische gevolgen van jouw werk? Zou dat het zijn? Dat herken ik zelf wel. Als je een klus aan het doen bent die niet per se heel interessant is, maar daarin vind je iets wat jij heel mooi vindt, kun je daar erg op richten. Dan wordt het een mooie klus. Ik zal vragen aan de marketeerdocent of ze ethiek ook doen in hun les. Dat is een hele goede vraag.
Ik vind dat erbij horen. Ja, absoluut. Je moet er elk voor je keuzes kunnen maken. Ook bij design hoort het ook. Ja, het hoort ethiek gewoon bij. Ja, als je werk is beïnvloeden van anderen, dan moet je dat ook meenemen. Maar vandaar dat ik was meteen ook mijn vraag. Je zei in het begin dat je waarde toevoegt, ja. Toch? Waardecreatie ben je mee bezig. Ja. Het is een interessant ding. Want waarde is, bijvoorbeeld in de jaren 90 was waarde alleen maar geld. Ja. Gewoon 100% geld. Ja. En met de bubbel eigenlijk ging het nog steeds over geld. En daarna werd het ineens, moesten we wel naar andere dingen gaan zoeken, want het geld was op. Dus, en als je bijvoorbeeld kijkt naar Griekenland, dan ging het jarenlang ook alleen maar over geld. Want het ging steeds beter. Ja, en, mensen kregen Ierland, gratis leningen en zo. Ja. En die gingen zich in de schulden werken. Maar dat was allemaal poeha en geld. En toen ineens was het van, oh jee, geld is heel erg op. En nu zie je dat daar inderdaad hele andere waarde wordt gecreëerd. Mensen worden creatief om... Ja. Maar wat is dan die waarde? Nou ja, bijvoorbeeld inzichten, eten. Relaties. Eten is nu al de waarde die gecreëerd wordt. Ja, zorgen dat mensen kunnen eten. Ja, ja precies. Mijn droom in de dingen die ik maak is dat mensen, en vooral kinderen, omdat ik daar het meest voor doe, tot een soort van autonome burgers opgroeien. Dat ze weten hoe ze hun eigen keuze moeten maken. Dat is denk ik wel het grootste doel wat ik hoop te bereiken. Weet je? Ja. Vorige week heb ik een elektronica les bij ons op school gedaan. De basisschool van mijn kinderen. En gingen ze een klein circuitje maken en dat in een plastic fles stoppen. En werd dan een vet monster. Ja, lachen. Met als doel dat ze, op het moment dat ze weten, dat als je techniek openmaakt en je kunt daar zelf iets mee, dat ze een autonomere houding hebben. Ten opzichte van al die gesloten techniek die om ons heen is voortdurend. En ik vind dat een heel mooi voorbeeld van een heel klein beetje waardecreatie. Van ze begrijpen dat als je het openmaakt, zit dat er gewoon in. Ja. Ook hele grote dingen, ook een iPhone of een iPad of een laptop, maar ook gewoon hele grote systemen werken zo. En ik hoop dat ze dan begrijpen dat ze, ook al zijn ze klein en weten ze niet veel, dat je je toch daartoe kunt verhouden als een autonoom persoon. En dat is wel een voorbeeld van dat soort waardecreatie. Ja, dat je zeg maar inzien dat het niet kapot is, maar dat het ook gemaakt kan worden. Ja, en dat als dingen automatisch lijken te gebeuren, dat in feite niet zo is. Dat er altijd iemand is die dat bedacht heeft, dat je dus ook kunt veranderen. En dat... Want die wanhopigheid van mijn telefoon doet het niet en ik kan zelf niks doen. Dat is zo'n naar iets van onze geavanceerde techniek nu. Ja, Nou, is het zo. Dat was vroeger toch ook zo. Alleen werden dingen toen gemaakt dat ze iets langer meegingen. Ja, dat is ook zo. Nou ja, maar misschien... Als ik kijk naar de generatie voor ons, mijn ouders. Als daar iets stuk is, dan is het gewoon... Dan weten ze echt niet wat ze moeten doen. Nee. Terwijl ik ben in een volgende... Ik weet niet of het aan de generatie ligt of misschien dat ik gewoon wat handiger ben. Maar als iets stuk is, dan ga ik eerst kijken of ik het kan fixen. Ja, ik denk dat wel een dus houding is. Ik weet niet of het ook, een hoor. Probleem is van jongeren. Maar het idee dat je zelf... Je wilt dat losmaken eigenlijk. Heel veel dingen zijn groot en abstract. En als je bijvoorbeeld hebt over de hele data-handling van Apple... Ik vind dat een groot en abstract iets. Ja. Maar als je begrijpt hoe je daar... Nou, gewoon wat zit in de cloud, wat zit op welke machine, waar is mijn backup ook weer, wat gebeurt er als... Dat zijn dingen die... Ik vind technologie niet heel moeilijk, maar dat zijn dingen die ik echt niet goed kan overzien, hoe dat allemaal zit. Hmm. Ja, dat is ook echt een probleem. Ja. Dat wordt ook bewust obscuur gehouden. Tuurlijk, dat is natuurlijk het doel. Maar als wij dan kinderen kunnen uitleggen hoe dat zo'n beetje werkt, hoe je kunt programmeren, hoe hardware zich verhoudt tot software, tot internet, tot netwerken, dan geloof ik dat je daarmee betere keuzes kunt maken als burger. En ik zeg helemaal niet dat je daarmee kunt veranderen, maar je kunt wel begrijpen wat er gebeurt. En dat is denk ik heel waardevol. Maar dat is wel iets waar de generaties na ons veel minder moeite voor hebben. Voor ons zijn al die dingen nieuw. Ik zie dat nu met mijn studenten. Mm-hmm. Daar heb ik het over responsive design. Nou, dat is iets waar ik al jaren in het vakgebied met professionals over aan het lullen ben. Ja. Zelfs voordat die term bestond, had ik het er al over. Van, jongens, het web is flexibel. Laten we dat eens gebruiken. Ja. En die mensen, de professionals, kunnen het niet inzien. Want die hebben geleerd om met een muis te werken. En daarna hebben ze geleerd om een desktopcomputerscherm te bedienen. That's it. We zijn erin vastgelopen. Terwijl als je nu kijkt, dat is waarmee we zijn opgegroeid. Als je kijkt naar de huidige generatie, tenminste die studenten, de volgende generatie professionals. Als ik daar zeg van er is een discussie gaande
of je website het ook moet doen op kleine schermen. Dan zeggen ze, wat is dat voor een krankzinnige discussie? Dat is vanzelfsprekend. Vanzelfsprekend dat moet dat. Ja. Die snappen dat. Maar waar zit dat dan in? Want in principe zeg je nu zo... Ervaring. Ja, precies, dat, ja. Dat is gewoon, ja, maar, dat ze weten maar, hoe dat als gebruiker maar als je dus je mijn student... dochtertje kent geen wereld waarin geen touchscreen bestaat. Kent ze niet. Nee, dus nee, klopt. Een interface zonder touchscreen snapt ze niet. Toen ze als babytje wilde ze een ander filmpje op, een, op de DVD. Swipen. En toen, ze kon niet bij de tv en ze wilde een ander DVD-filmpje. Mm-hmm. Ze wist, ik moet daarop drukken. Dus ik pakte ze haar knuffel en die gooide ze daar naartoe. Nou, dat is touchscreen, logisch. Ja, doe het. Die snapte ze. Maar dan heb je dus over ervaring. En ik denk waar Astrid het vooral ook over heeft, is mensen leren... Ja. Dat je dat dingen veranderen. Ja, het is en, heel iets ervoor. En dus zeg maar kritisch, niet per se kritisch nadenken, maar dus je realiseren dat de wereld oneven verandert. Maar ik denk dat zelfs dat iets is. Daar heb ik dat is een vaardigheid. Daar heb ik ook gevraagd aan, aan studenten. Mm-hmm. Van, toen vroeg ik van dat het web verandert. Dat je niet weet dat datgene wat je nu bekijkt, dat over 2 jaar. Op hele andere apparaten wordt bekeken. Ja. Is dat raar? Zeiden ze, nee, dat is vanzelfsprekend. Ja, het is dynamisch. Dat is, voor ons is dat raar, want 5 jaar geleden hadden we geen, bestonden gewoon nog geen tablets. Ja. Toen was alles nog desktop. Ja. En maar dan had je een paar telefoontjes. Maar bij hun zal dat toch ook gebeuren? Dus nou, verandering, dat het internet weggaat of... Verandering is vanzelfsprekend voor ze geworden. Wij zijn opgegroeid in de tijd dat wij gewoon 20 jaar lang dezelfde draaitelefoon in huis hadden. Ja. Tenminste, mijn ouders. Ja. Dus je kocht een telefoon en dat ding bleef voor altijd staan. Er was heel weinig verandering. Ja. Als ik nu kijk, korte tijd dat mijn dochtertje leeft, weet ik van hoeveel verschillende gadgets zijn er wel niet door het huis gegaan. Om met schermpjes. Ja. Ik denk wel 20. Ja, maar toch moet je er niet van uitgaan dat dat zich vanzelf regelt. Want zoals bijvoorbeeld bij in de school van mijn dochter zijn er docenten die vinden dat techniek iets voor jongens is. Ja, dat is krankzinnig. Ja, dat is waar. Nee, maar, dat is toch zo? Maar ondertussen zijn dat wel de mensen die jouw kind ook vormen. Dus je kunt zich de wereld vinden? Op... Ja, dat bestaat nog. Maar er bestaan ook docenten die een digibord niet aan kunnen zetten. Het is niet zo, en dat is niet slecht, dat is gewoon een ander vak. Of ik vind dat ook niet verwijtbaar. Nee. Maar je kunt dus heel idealistisch zeggen, de wereld verandert en dus de mensen in de wereld begrijpen dat concept. Maar dat is, de wereld verandert helemaal niet zo snel. Nou, en als de mensen die jouw kinderen vormen niet op die manier naar de wereld kijken, leren ze niet zo naar de wereld te kijken. Nee. Ja, maar ze kijken ook zelf. Ja, ze kijken ze ook leren zelf, niet maar... alleen maar van ons volwassenen. Nee, het zou verschrikkelijk zijn als dat zou zijn. Nee, maar school is natuurlijk wel heel belangrijk. In de middeleeuwen zitten. In de middeleeuwen was dat zo. Daar leerde je alles van volwassenen. Nu leren ze zelf. Dus ik merkte dus dat studenten helemaal geen moeite hebben met het feit dat het web flexibel is. Nee, dat is vinden ze niet moeilijk. Hadden ze zelf al ze hebben helemaal, ze hadden helemaal geen moeite dat je elke 2 jaar een nieuw apparaat hebt wat echt hele andere eigenschappen hebben. Ja. Geen enkel probleem. Ze zaten... 4 jaar geleden hadden ze allemaal een BlackBerry. Nu hebben ze geen BlackBerry. Ja. Geen enkel probleem. Ja. Dat is voor ons een probleem, onze generatie. Dus zijn wij misschien nog uitzonderlijk, maar onze generatie heeft daar moeite mee. Zij leren eigenlijk dat alles in verandering is. Het is vanzelfsprekend dat niks hetzelfde blijft. Okay. Ja. Tenminste, dat idee heb ik. Ja, ik denk dat dat toch gewoon ook dat altijd hetzelfde is. Want de wereld verandert altijd. En het tempo wordt wel hoger, maar er zijn altijd veranderingen. En dat is ook altijd zo geweest. Ja, maar veel minder snel. Ja. Het is nu echt, tenminste, op sommige gebieden. Op andere gebieden verandert er ook weer niks. Ja, en de vraag is natuurlijk of je in aanraking komt met die snel veranderingen. Misschien is het inderdaad ook, ik heb natuurlijk te maken met studenten die zich bezighouden met technologie. Ja, zij zitten erop. Maar als je op de PABO zit, is het denk ik heel anders, bijvoorbeeld. Ja. Of een zelfselectie. Minder bewust zijn mensen zich er dan van. Ja. Ze zijn zich niet bewust van beeldschermen. Maar ik denk dat als je ze vraagt, dat ze geen moeite hebben met het concept, omdat ze over 2 jaar wat anders gebruiken. Ja. Goed punt. Terwijl als ik dat tegen mijn moeder zeg, moeder, over 2 jaar heb je een hele andere computer, dan gaat ze nu al in paniek raken. Ik snap want deze nog dat ding net. Ja. Ja, ik heb hem net onder de knie. Ja. Ja. Na 4 jaar. Ja, na 3 jaar spartelen. Mee. In paniek. Die iPad is echt een uitvinding. Ja, die is, ik ben nu ook zo ver dat ik... iPad geef je aan bejaarde mensen die nog nooit
iets met computers hebben gedaan. En die zijn dan online en die gaan dingen doen. Dus ja, fantastisch. Ja, dat is echt heel cool. Druk op knopjes overal. Heerlijk. Ja, maar die gaan ook echt daadwerkelijk mailtjes sturen en zo. Ja, ja, ineens kan het, hè. Ineens is het dichtbij. Ja. Dat is prachtig. Dus? Nou, we hebben een rondje gemaakt. Ja, en we hebben bijna het uur volgeluld. Jeetje. Oh, en iemand die een beetje aan het verdwalen is, die vindt het goed. We hebben toestemming om door te rijden. Ik vond het een erg leuk uurtje. Ja. Tof dat je er was. Ja, ik vond het super om op de achterbank te zitten. Op een betrouwbare afstand tot de camera. Ja, autoriteit uitstralen. Ja. Ja. Hey, enorm bedankt. Ja, ja, leuk. Tot de volgende keer. Doei.